Dames en heren, kijkers en luisteraars, van harte goedenavond, goedendag. En waar u zich ook mogen bevinden, welkom bij de talkshow van Kulturu TV, Let's Talk. En eigenlijk bent u getuige van een bijzonder gesprek tussen mijn persoon, Raap Engel, en mijn gast, helemaal uit Curaçao, mevrouw Vilja Kramp. Ja. En u kent mevrouw Vilja Kramp, velen van u kennen haar, maar velen van u kennen haar misschien ook niet. Om te voorkomen dat ik haar eigenlijk bekend laat bij degenen die haar niet kennen, ga ik er vragen om u te vertellen wie ze is. Mevrouw Kramp, van harte goedenavond en wees welkom in onze talkshow. Goedenavond, Ra. Dankjewel voor deze gelegenheid. Ja, we hebben afgesproken dat we hier zouden zeggen. Ja, ik moet nog oefenen, want het rolt zo uit mij, dat ge u en zo. Ja, maar, dat is, ja. Maar wie is Vilja Kramp? Vilja Kramp is een Surinaamse vrouw, geboren en getogen in Suriname. Ik heb vanaf 1975 in Nederland gewoond, gewerkt en gestudeerd. Ik heb 3 beroepsachtergronden. Ik ben verpleegkundige. Ik heb dus ook echt aan het bed gewerkt, in ziekenhuizen gewerkt. Dus zeg maar, ik weet wat de business is, om het maar even zo te noemen. Daarnaast heb ik onderwijswetenschappen gestudeerd aan de UvA. Ik ben onderwijskundige / pedagoog. Dus ik heb geleerd om me bezig te houden met fundamentele vragen, want opvoedingsvragen zijn fundamentele vragen. Over van wat wil je met het kind, hoe wil je het kind in de wereld introduceren, hoe wil je de dingen geregeld hebben. En ik maak altijd van wat ik doe een verbinding met de omgeving. Dus ik heb bijvoorbeeld ook mijn idee over de ontwikkeling van Suriname, wat er is gebeurd de afgelopen tijd, heb ik ook weergegeven in een essay met een pedagogische ondergrond. De essay heet Schaduwnatie. Dat zegt ook iets over hoe ik naar Suriname kijk. En ik heb me ook gespecialiseerd in governance vraagstukken. Dus in hoe bestuur je, hoe hou je toezicht op wat er gebeurt. Wat is daarvoor nodig? Dus in dat opzicht heb ik me breed ontwikkeld. Ik ben in Nederland ook al vrij vroeg nadat ik mijn verpleegkundige opleiding had afgerond, ben ik me gaan bezighouden met organisatievraagstukken. Ik ben ook nooit middelmanager geweest. Dat ligt me niet. Mijn eerste managementpositie was ik directeur. Dus dat geeft ook aan hoe ik me ontwikkeld heb. En ik ben dus bestuurder geweest in grote organisaties in Nederland. En wanneer ik het heb over groot, dan praat ik over organisaties met meer dan 5000 mensen. Daar ben ik eindverantwoordelijk voor geweest als bestuurder. In verschillende type organisaties. Ik heb me bezig gehouden met het vraagstuk van patiënten in de gezondheidszorg. Dus vanuit patiëntperspectief. En voor ik naar Curaçao vertrok, ik zit in mijn seniorentijd, noem ik dat, was ik dus lid van de raden van toezicht. Ik was adviseur van een grote zorgverzekeraar. Ik had mijn eigen coachingspraktijk. Dus dat is wat ik doe. Ik hou me dus bezig met de menskant, noem ik het altijd maar, van wat er in organisaties gebeurt. En daar zijn veel overeenstemmingen met politiek. Ja. Want wat er in een organisatie gebeurt, is wat er in de samenleving gebeurt. En wat er in de politiek gebeurt, is ook wat er in de samenleving gebeurt. We hebben die dingen opgeknipt, maar ze zijn systemisch. Dus als je je land slecht bestuurt, dan gaat het slecht met je land. Ik bedoel, eigenlijk is het heel erg simpel. Ja. En maken we het heel erg ingewikkeld. Dus dat is zeg maar mijn achtergrond. Ik had 2 kinderen, ik heb er nu 1. Mijn zoon overleed in 2019, acuut en onverwacht. En dat was voor mij
een soort turning point in mijn persoonlijk leven. Waarin ik dacht, ja, wat doe ik nog? Wat doe ik in Nederland? Volgens mij wil ik hier weg. Ik moet een nieuwe start ergens maken. Ja. En ik heb toen besloten om niet naar Suriname te gaan, want ik praat nu over 2020. Toen ik het besluit nam, was het midden in de coronatijd. Dus ik nam het besluit en ik kon het niet direct uitvoeren, want ik kon niet vertrekken. En het eerste, het beste vliegtuig dat Nederland vertrok naar buiten was Curaçao. En toen dacht ik ga in Curaçao, want ik heb tijd nodig om te rouwen. Ja. Ik heb tijd nodig om mezelf terug te vinden. En ik heb tijd nodig om terug te komen op de kracht die ik heb, om met die kracht opnieuw te verhouden tot de wereld. Nou, dat is er goed gelukt, moet ik zeggen. Ja. Ja, Curaçao is een hele goede plaats voor me geweest om te rouwen, om opnieuw te kijken. En om ook naar Suriname te kijken, want ik hield me al heel lang bezig met Suriname. Ja. En op enig moment begon ik me daar ook over uit te spreken. Ik heb het trouwens altijd al gedaan, maar nu begon ik het heel erg, want er was nu de politieke context veranderde zo dat ik dacht, ja, weet je, ik wil mijn stem ook laten horen. Uit welk nest komt Filia? Ik ben opgevoed door mijn grootouders. Ja. Mijn grootvader was Isaac Kramp. Hij had een houtbedrijf. Hij was een houthandelaar. Hij had houtconcessies. Dat bedrijf, voor de mensen die Oud-Paramaribo kennen, stond op de hoek van de Waaldijkstraat en de verlengde Gemeenlandsweg. Het bedrijf bestaat niet meer. Het is nu volgens mij is het nu één grote slijterij. Maar het was dus in Fremangrom. Fremangrom, oké. Ja. Hoek Gemeenlandsweg, Waaldijkstraat, dan zit je echt in Fremangrom. Ja. Nou, het feit dat mijn grootvader, een zwarte man, daar zijn bedrijf had waar hij een gezin mee heeft onderhouden en ook zijn kleinkinderen, dat zegt dus iets over, zeg maar, dat wat ik meekreeg van huis uit. Je bent er om voor jezelf te zorgen en als je goed voor jezelf kunt zorgen, zorg dan ook voor anderen. Ja. En was Filia het enige kind? Of het enige meisje, het oudste? Nee. Mijn moeder die kreeg meer kinderen, 7. En ze zijn nog in leven. Nee, een paar zijn overleden intussen. Maar ik ben bij mijn grootouders opgevoed. Ik was het eerste kleinkind. Oké. En ik werd ook nog geboren op de dag dat mijn grootmoeder 55 jaar werd. Dus je begrijpt. Je was haar cadeau. Mijn gunst, I'm just spoiled. I can imagine. Ja, ik ben verwend met aandacht, met affectie, met goede dingen van het leven, want die mensen hadden een goed leven. Mijn grootmoeder trouwens was een vrouw van inheemse komaf. Oké. En mijn jeugd bracht ik dus in vakantietijd door bij de familie van mijn grootouders. Van moederskant op Coroni, vaderskant Combé, grootmoederskant in het binnenland. Dus in dat opzicht ben ik een echte Surinaamse. Ja. Zo voel ik me ook. Je bent een Dogela. Ik weet het niet, ik ben gewoon... Weet je, ik ben een Moxiwatra. Ik ben een van de uitkomsten van wat de kolonisator daar is gaan doen. Ja. Goed. Duidelijk. En Filia heeft toen haar route uitgestippeld. Haar route is langs Nederland geëindigd in Curaçao als zijn plek waar het adres is. Maar dat is niet het einde geweest van Filia. Filia heeft eigenlijk het Caribisch gebied als werkterrein aangenomen. Juist. Ja, het is misschien handig om iets te vertellen. Ik woon op Curaçao. Ik ben echt heel senior. Ik ben een vrouw van 70 jaar. Dus ik ben echt heel senior. En I'm proud. Ik bedoel, er zijn mensen die het überhaupt nog moeten worden, toch? Absoluut. Dus ik ben nog actief. Ik ben actief in verschillende dingen. Ik ben professioneel actief. Ik ben lid van de Raad van Commissarissen van het ziekenhuis op Curaçao, het grote nieuwe ziekenhuis. Sinds een maand ben ik voorzitter van de Raad van Commissarissen, dus de president-commissaris. En ik ben vicevoorzitter van de klachtenadviescommissie
van de zorgverzekeraar van Caribisch Nederland. En in die hoedanigheid ben ik dus regelmatig op Bonaire of op Sint-Eustatius of op Saba. Dus ik hou me nog steeds bezig met het bestuurlijke. Ja, en natuurlijk praat je al die talen. Saranato, Nederlands, Papiamento. Nou, mijn Papiamento is nog bedroevend. Ik kan het nu goed verstaan. Ik versta het steeds beter. Maar ik durf alleen nog niet te antwoorden in het Papiamento. Maar ik moet dat ook maar gewoon gaan doen. Want dat is de enige manier om die taal te leren. Door je erin te dompelen. Ja. Zeg Julia, alhoewel je ontzettend breed georiënteerd bent, zoals je dat zelf zegt, is er toch wel één fragment in het leven, in het tastbare leven, wat jou ontzettend bezighoudt. En dat is namelijk de gang van zaken in Suriname. En je kunt je behoorlijk storen aan dingen in Suriname die naar jouw kritische mening verkeerd gaan. Suriname is in 1975 onafhankelijk geworden. Julia is nu 75 jaar. Het is nu ongeveer bijna 50 jaar geleden dat Suriname onafhankelijk is geworden. Julia was ongeveer 20 jaar, 25 jaar. Vertel me, hoe blij was je gedurende de eerste 5 geboortejaren van onafhankelijk Suriname ten opzichte van nu? Ik ben eigenlijk nooit blij geweest met de onafhankelijkheid van Suriname. Oeps. Nee. Ik vond toen al, alleen ik was jonger en ik kon het nog niet articuleren. Ik vond toen al dat sommige dingen gewoon niet klopten en niet goed gingen. Ik heb je net verteld uit welk nest ik kom. En er heeft nooit in mijn opvoeding iemand bedacht dat ik niet mocht denken. Dus ik ben opgevoed met het idee, denk zelf. Ja. En dat maakt dat je in Suriname dus al vrij snel tegen grenzen oploopt. Want als je je mening uitspreekt, in dat opzicht is Suriname een koloniaal land. En we weten allemaal wat kolonialisme betekent. Kolonialisme betekent dat degene die de macht heeft, degene die het land op oneigenlijke gronden zich de macht van het land heeft toegeëigend. Kolonialisme is dus ook gewoon corruptie. Dat die persoon bepaalt hoe je je ontwikkelt en dat die persoon dus ook de grenzen bepaalt. De grenzen van je denken, de grenzen van waar je wel en waar je niet mee bezig mag houden. Dus toen Suriname onafhankelijk ging worden, ik weet nog dat het gesprek begon, ergens in 1973 begon het. En het begon nadat, want we waren niet voorbereid. De onafhankelijkheid van Suriname heeft op geen enkele politieke agenda gestaan. Niet één. We doen alsof het niet waar is, maar ik kan aantonen dat het niet waar is. En het was niet ons idee, het was een Nederlands idee. Ja? Ja, de onafhankelijkheid stond namelijk in het partijprogramma van Den Uyl en nog een paar andere partijen. Keerpunt, politieke partijen die nu ook niet bestaan. En daarin stond dat wanneer ze de verkiezingen winnen, dat Suriname, dat ze dus van de koloniën afscheid gaan nemen. Ja. En Suriname werd genoemd, Indonesië had zichzelf al lang van ze losgeknipt, maar Suriname werd genoemd en al die Antilliaanse Antillen werden ook genoemd. De Nederlandse Antillen die hebben gezegd, nee, dat gaan we niet doen. Dat gaan we gewoon niet doen. Daar moeten we ons beter op voorbereiden. Daar moeten we ons sterker maken, ook in alle opzichten. Ja. Maar Suriname, de Surinaamse politici van toen al, dat waren opportunisten. Dus die zagen hun kans schoon, toen Aron en consorten wonnen, zagen ze hun kans schoon om die onafhankelijkheid zich toe te eigenen. Ze hebben ons niet gevraagd, ze hebben de Surinamers niet gevraagd wat ze ervan vonden. Was het prestige voor hen? Ja, weet je, ik weet niet. Ja, als het prestige is, dan zou je hopen en verwachten dat ze er dus hele mooie dingen mee gingen doen.
U heeft net gezegd, toen al. Het ging over wie de macht heeft. Ja. Ja. En de Nederlanders die waren klaar met Suriname. Ja, ja. En ze wilden er vanaf. Ze wilden op een very cheap manier wilden ze af van een vraagstuk dat ze zelf ook niet meer konden besturen. Als je vandaag de dag, Vilja, kijkt naar Suriname, kijkt naar de ontwikkelingen in de wereld, kijkt naar de dingen waar wij ons druk over maken, klimaatopwarming, afstappen van fossiele brandstof naar andere vormen van brandstof en energieverwekking en dergelijke, hebben de Nederlanders spijt, hebben ze een fout gemaakt. Ik kom straks op Suriname. Ja. Maar hebben de Nederlanders in jouw optiek, in jouw ogen, in het verlengde van wat je net gezegd hebt, misschien een fout gemaakt om Suriname toen als een soort trofeetje van hand tot hand onafhankelijk te laten? Nou, ik weet niet of ze een fout gemaakt hebben. En we gaan nooit weten of ze er spijt van hebben dat ze het zo gedaan hebben. Ze hebben in elk geval heel slordig, bestuurlijk, slordig gehandeld. En verwaarloosd, gewoon verwaarlozend. Want het verschil zie je dus nu. Curaçao en die andere Antillen, Aruba en die andere, die zitten op dit moment qua ontwikkeling, qua natieontwikkeling en volksontwikkeling, in een veel betere positie dan Suriname zit. Hoe komt dat? Hoe komt dat nou? Dat komt omdat toen we onafhankelijk werden in 1975, je moet even terug naar die tijd, hè? Ja. De gedachte was dat je, als je onafhankelijk was, dat je met niemand iets te maken had. Dat je een vrije vogel was. Toen al was die gedachte discutabel. Want niemand is onafhankelijk. Zelfs sterker nog, toen Nederland met dit proces met Suriname bezig was ze zelf bezig zich te gaan verhouden in nieuwe verhoudingen. Namelijk de EEG. En Suriname die liet ze los in die grote buitenwereld met al die krachten en machten. En het heeft heel lang geduurd voordat Suriname begreep, en de Surinamers ook begrepen, dat onafhankelijkheid een opdracht was en niet een eindstation. Het was een opdracht om met je land te gaan ontwikkelen. En wij hebben het in 1975 ontvangen als het eindstation. Wij zijn vrij, we kunnen nou doen wat we willen. Die Nederlanders gaan weg en wij gaan het land regelen. En vervolgens bleek dat we het niet zonder ze konden. Ja. Dat is heel pijnlijk. Natuurlijk konden we het niet zonder ze, want alle bestuurssystemen die we overerfden, kregen we van hun. En we hebben het nooit erover gehad of dat de bestuurssystemen zijn die passen bij het land dat we zijn, bij de behoeften van de mensen die we zijn, bij de ontwikkeling, bij de postkoloniale ontwikkeling, bij de antikoloniale ontwikkeling. We hebben dus in Suriname ook nooit, we zijn dus niet, hoe noem je dat? We zijn dus niet decolonized. We zijn op oude spoor van besturen, zijn we doorgegaan. Sterker nog, we zijn zelfs heel arrogant geweest. Want we riepen dat we het beter deden dan de rest om ons heen. Dat riepen we omdat we de wereld nog niet snapten. En we zijn nu 50 jaar verder en we hebben achterstand. Terwijl we eigenlijk op het gebied van onderwijs, op het gebied van gezondheidszorg, begonnen we, vergeleken bij de regio, met voorspoed. En het is omgeslagen in achterstand. Niet materieel, want al die grondstoffen die hebben we nog. Maar in termen van culture, van nadenken over wie we zijn, van met elkaar die gesprekken aangaan, van durven een conflict te hebben over iets wat fundamenteel is, dat durven we in Suriname niet. We vermijden het omdat we, weet je, multicultureel is gezellig, dat is helemaal niet waar. Multicultureel is helemaal niet gezellig. Ja. Als je multicultureel en intercultureel bezig bent, heb je constante wrijvingen, want het is nooit af. Een democratie is nooit af. En in Suriname dachten we dat het af was. Ja, een van de paradepaardjes van Suriname, een van de dingen waar wij denken patent op te hebben en waar we trots op zijn, is het feit dat wij zo divers zijn, althans verschillende bevolkingsgroepen die toch als een geheel
zonder ruzie en oorlog in het land leven. Als ik naar schaduw natie kijk, dan bent u een beetje een andere mening toegedaan wat dat betreft. Want u zegt dat misschien juist de reden is waarom wij niet die vooruitgang hebben geboekt de afgelopen 50 jaar, waar iedereen op had gehoopt. De verschillen, die diversiteit houdt ons een beetje achter. Ja, die diversiteit die houdt ons achter, omdat we die diversiteit niet aanwenden als kracht, waar we iets mee kunnen. We kijken ernaar en hebben daar een soort van idyllisch sausje. Kijk ons lekker met elkaar, vredig naast elkaar leven. Het beste voorbeeld noemen we altijd die moskee en die synagoge naast elkaar. Nou, weet je, als je een beetje hebt gereisd in Noord-Afrika, dan kom je overal synagoges en moskees in dezelfde buurt tegen. That's nothing special. Oh ja, is het zo? Nee, het is helemaal niet. Nee. Wij doen in Suriname alsof het een heel bijzonder ding is. Maar ga naar Turkije, ga naar grote landen waar Joden en moslims al eeuwen met elkaar leven. Want Joden zijn een Semitisch volk, net zoals de moslims. Maar omdat we ons niet goed verdiepen in onze eigen geschiedenis, dus ik bedoel niet alleen in die geschiedenis van het kolonialisme, maar in de geschiedenis van de mensheid, doen we dus alsof wij het multiculturalisme hebben uitgevonden. Nee, we hebben het niet uitgevonden. Het is het bijproduct van kolonialisme. Een deel van de mensen die er is er gebracht onder dwang, namelijk mijn Afrikaanse voorouders. Dus het is heel lang geduurd voordat ze een beetje zich gehouden van die omgeving. En dat idee van dwang, dat vind ik dus kracht, want we willen ons helemaal niet de les laten voorlezen, want dat kennen we. Dat is één. Een ander deel, dat zijn de inheemsen, die is alles afgepakt. Hun land. En we thematiseren het nooit. Sterker nog, onder deze regering gaan we er nog bruter mee om dan de koloniaal deed. Dus uiteindelijk gaan die mensen sterven. Dat kun je gewoon van de afstand zien. Ze gaan het niet redden. Maar de krachten die intussen in Suriname spelen, dat zijn niet meer alleen lokale krachten. Dat zijn ook internationale krachten. De Hindustanen die kwamen uit een gekoloniseerde context. Het waren gekoloniseerde mensen. We doen alsof ze als vrije mensen... Nee, ze waren een kolonie van Groot-Brittannië. Die Javanen, die waren een kolonie van Nederland. En met al die verschillende koloniale verwrongenheden hebben we leren omgaan. Dat is kracht. Maar we hebben het niet verder ontwikkeld. We nemen het dus aan als een gegeven en zeggen, dit is het. En vervolgens vieren we Pagwa en al die dingen moeten we vieren. Maar we doen het op een manier waardoor je merkt dat we niet één zijn. Dus op enig moment is Pagwa een nationale feestdag. Op enig moment is, al die dingen zijn nationale feestdagen. Terwijl het is niet nationaal dat je Hindoestaans bent. Wat nationaal is dat je Surinamer bent. Maar dat nationale, dat wat we kunnen gebruiken om ons te verbinden, dat is wat we vooral niet doen, omdat in die verdeeldheid, die is koloniaal gegeven. Hij is koloniaal ingericht. En om hem gedekoloniseerd in te richten, moeten we met elkaar, en we kunnen afkijken hoe andere landen in de omgeving het gedaan hebben. We have to fight. En we want to fight, want weet je, we zijn harmonieus, we vechten niet. Wij zijn Gods volk, dat is ook zo'n ding. God heeft ons op het beste plek van de aarde gezet. Dat zijn allemaal aannames, particuliere aannames van mensen. En dat zijn aannames die niet verbindend zijn. Want als ik niet in jouw God geloof, dan denk ik, ja, hoezo? Weet je, die God van jou, die heeft mijn voorouder uit Afrika geroofd. Zullen we... Ja. Nou, weet je, al dat soort... En die dingen, we thematiseren ze niet. Dus ik zeg niet dat ze problemen zijn, maar het zijn vraagstukken waar we in het kader van natievorming, in het kader van ontwikkeling en in hoe we ons willen verhouden tot de wereld, dus niet alleen hoe we ons willen verhouden tot elkaar naar binnen, maar hoe we ons willen verhouden naar buiten, we thematiseren het niet. We just take it for granted.
En het gaat ons op een dag vreselijk opbreken. Want het is niet waar. Het is een sprookje dat we elkaar vertellen. En natuurlijk is het een sprookje van hoop. Dat zie ik zelf ook. Maar laten we nou eens een keer wakker worden en volwassen worden en rondkijken. Ja. Veel jaar, 1975, onafhankelijkheid Suriname, 1980, een revolutionaire omwenteling in Suriname. Het was trouwens geen revolutionaire omwenteling. Was het dat maar? Het was een ordinaire coup. Oké, een ordinaire coup in Suriname met als... Nou, ik wil zeggen, ik wil verduidelijken wat ik bedoel. Als het een revolutionaire ontwikkeling was, dan waren de bezitsverhoudingen en de machtsverhoudingen waren radicaal veranderd. Nou durf ik bijna die vraag niet meer te stellen. Je mag een vraag stellen, want weet je, ik vertel over hoe ik naar dingen kijk. Hè. Ik zeg niet dat het de waarheid is. Maar je mening doet ertoe. Daarom hebben we je uitgenodigd voor dit vraaggesprek. Ja. En wat ik wil weten van jou is vanuit jouw optiek alweer, vanuit jouw bril bekeken, die ordinaire coup. Ja? Heeft het op enig moment hoop aan het firmament doen gloren? Of is het vanaf het eerste moment kommer en kwel geweest? Nou, dat vind ik een hele goede vraag. En ik heb er natuurlijk over nagedacht. Ik heb bewust in mijn boek Schaduwnatie dat hoofdstuk uit onze geschiedenis vermeden. Ja. Omdat ik vind dat daar veel meer over onderzoek naar gedaan moet worden. En veel meer over geschreven moet gaan worden. Laat me dit ervan zeggen. Op het moment dat Suriname onafhankelijk was, begon eigenlijk de ellende. Want wat gebeurde er? En daaruit bleek dat we dus met elkaar niet zo goed hadden nagedacht wat het betekent. Om te beginnen, de president, die hadden we niet gekozen. En we hadden ook niet afgesproken hoe lang die man de president zou zijn. Ja. We kregen hem cadeau, want het was de vroegere gouverneur. Ja. Nou is het ondenkbaar in de wereld dat je 20 jaar gouverneur bent geweest van een kolonie en dat je van de een op de andere dag president kan zijn. It's impossible. Daar moet je dus een route voor afleggen om die transformatie in je eigen hoofd en in je eigen being te maken. Dat is niet gebeurd. Die politici die aan de macht waren, Aron en consorten, die gingen door met hun akelig politieke spel. Dus binnen een jaar waren de Surinamers helemaal niet meer zo blij. En de Surinamers die weggingen, waaronder ik was, die waren blij dat ze toen dat besluit genomen hadden. En die militairen, weet je, we zijn heel vluchtig in sommige dingen. Dat die militairen een coup pleegden, was een bijeffect van een arbeidsconflict. Ja. Ze hadden een arbeidsconflict met de minister en dat conflict ging over dat ze een vakbond wilden, want het waren militairen die in Nederland gesocialiseerd waren. Dus ze vonden dat ze in een democratisch, goed bestuurd land mogen militairen een vakbond hebben. Nou, dat conflict is dus gigantisch uit de hand gelopen en heeft hun ook laten zien wat voor land het was. Ja. Wat zeg je? Volgens velen is het eigenlijk een plan van Nederland, geregisseerd vanuit Nederland. Het was niet zozeer dat de militairen door sereen en hoogwaardig denken besloten hadden om een coup te plegen en zo. Volgens velen was het gewoon een plan van Nederland. Er zijn een heleboel verhalen over die coup. Maar feit is dat die coup gepleegd is. Oké. Er zijn heel veel verhalen over die coup. Ja. Heel veel aanlooproutes naar die coup. Ja. Maar feit is dat die coup gepleegd is. En feit is dat Suriname dus kennelijk rijp was voor een coup. Ja. Oké, of juist niet. Maar goed. Dus... Nee, ze was rijp, want we moeten niet vergeten, toen die militairen de coup gepleegd hadden, waren de mensen in eerste instantie blij met ze. Zo corrupt was het toen al. Ja, dat ben af van die corruptie. En ik denk dat in eerste instantie de bedoeling van de militairen goed was. Dat wil ik denken, hè. Dus mijn keuze om dat te denken. Okay. Ik denk dat in eerste instantie ze echt de bedoeling hadden
om met het land en van het land eigenlijk te verlossen van dat ding waar we nu nog steeds in zitten. En gaandeweg... Was de intenties? Ja, en dat denk ik. En gaandeweg zijn er andere krachten bijgekomen die zij ook niet hadden kunnen bedenken, want ze waren ook niet zo... Het waren geen hoogopgeleide mensen. Het waren sergeanten. Ja. Dus en gaandeweg... En Nederland was niet willing to help them. Want we waren toch onafhankelijk? Was ons probleem nu. Dus en daardoor konden allerlei andere krachten inspelen op wat er gebeurde. En werd het alleen maar grimmiger. De bezetting, de militaire bezetting heeft ook 8 jaar geduurd. Weet je, dat vergeten we. Suriname is 8 jaar lang een militaire dictatuur geweest. Eigenlijk zou het mij beter klinken in de oren als we zouden zeggen Suriname is tijdens de militaire periode 8 jaar lang misschien vanaf de militaire periode aan banden gelegd. De ontwikkeling van Suriname is toen aan banden gelegd met allerlei embargo. En, dat heeft natuurlijk ook een rol gespeeld. Ja. En de wereld begon anders te kijken tegen militaire dictatuur. Ja. Weet je, daarvoor was er nog mensen konden met een beetje coulance kijken. Maar vanaf kort voor de Surinaamse coup, begon de wereld op een andere manier te kijken naar militairen die de macht grepen. Ja. Een collega van u heeft ooit gezegd, Suriname had vanaf dat moment ergens tijdens de 80er jaren haar onschuld verloren en dat is nooit meer goed geworden. Ik wil met u een sprong maken. Een land, een onschuldig volkje, ja. Ja. En ik wil met u een sprong maken naar de Suriname van vandaag. Als u kijkt naar de Suriname van vandaag met zeg maar de afgelopen 50 jaar, nou laten we er 30 van maken. Is Suriname volgens u vooruit gegaan? Of is Suriname verder achteruit gegaan dan het ooit was? Ja, kijk, een land en mensen staan nooit stil. Dus er is altijd een bepaalde mate van ontwikkeling. En die ontwikkeling in Suriname die is autonoom. Dus dat betekent dat de Surinamers over het algemeen zelf maar de dingen doen die ze moeten doen om een beetje vooruit te komen. Want de overheid is niet met ze bezig. De Surinaamse politici zijn niet bezig met Suriname, zijn niet bezig met Surinamers. En ze zijn fundamenteel corrupt. Daar is een onderzoek gedaan, een mooi proefschrift van Haakmat. Ik adviseer alle Surinamers om dat ding te gaan lezen. Ja. Maar minister Haakmat, die verdient ook geen schoonheidsprijs. Nee, dat klopt. Dat is waar. Want hij heeft er ook bij gezeten. Dus ik spreek hem niet goed. Nee. Hoor me niet verkeerd. Maar waar ik het over heb, is dat hij als wetenschapper die materie in is gedoken. En vanaf de koloniale tijd, dus hij heeft het niet alleen maar over nu, maar hij heeft het ook over wat Nederland deed vanaf de Suriname had. Dat heeft hij als verzameling bijeengebracht en heeft daar een goed proefschrift over geschreven. Ja. Mevrouw, trouwens, Filia, een collega van je, mevrouw Del Castillo, die heeft ook een behoorlijk document gemaakt over diezelfde corruptie. Na meneer Haakmat. Dus... ja, maar jij vraagt mij om een exposé te geven vanuit mijn invalshoek. En van mevrouw Castillo weet ik dat document. Ik heb nog meer, want je moest dus weten hoeveel documenten sommige politici naar me sturen. Juist. Ja. Om te lezen, om kennis van te nemen. Ik kan het me voorstellen. En sommige dingen lees ik omdat ze ontzettend mooi geschreven zijn en inspirerend. En andere dingen die zijn gewoon puur opportunistisch. En daar zit geen verandering in. Terwijl in het proefschrift van meneer Haakmat, en ik pleit dus niet voor meneer Haakmat als meneer Haakmat, maar ik pleit ervoor om zoveel mogelijk kennis te nemen van geschreven bronnen die iets vertellen over onze ontwikkeling. En zijn proefschrift is zo'n geschreven bron. Hij toont aan waar hij zijn informatie vandaan haalt. Hij toont aan hoe sommige etnische groepen, zeg maar, karakterologisch
eigenlijk etnisch in elkaar zitten. Hij laat bijvoorbeeld zien dat er een directe relatie is tussen corruptie in India en corruptie bij een bepaalde groep mensen in Suriname. Dus al die dingen doet, en hij doet het wetenschappelijk. En hij zegt niet van die is beter, die is nog. Die conclusie mag je als lezer zelf trekken. Ja, dat is wetenschappelijk, dat vind ik prettig. Dus al die dingen, en Suriname is zich natuurlijk blijven ontwikkelen, want die coup heeft een behoorlijke impact gehad. Ja, we zijn onze onschuld kwijtgeraakt. Ja, er zijn mensen vermoord. Maar weet je, in elke coup worden mensen vermoord. Zo is dat. Jammer genoeg. En wanneer het bij jou gebeurt, in jouw land, dan is het natuurlijk gruwelijk. En wanneer je land klein is, en iedereen kent, en dat is wat met Suriname aan de hand is, we groeien niet. We groeien dus ook fysiek niet. Terwijl we Filia, alles in huis hebben, zou je zeggen, zou je denken. En de dingen die we niet in huis hebben, kunnen we aanschaffen. Omdat wij genoeg middelen in onze bodem, in ons land hebben, om die dingen aan te kunnen schaffen. Als we de middelen juist aanwenden om die transitie met een hogere snelheid ik ben het helemaal met je eens. Ik heb ooit ook gedacht dat ik daar een bijdrage aan kan leveren. Toen ik besloot om in Suriname een tijdje te gaan wonen en te werken in de gezondheidszorg. Ja. Maar de corruptie in Suriname is echt hemeltergend. Hij is zo erg dat je eigenlijk niet eens snapt dat je zelf ook corrupt bent. Want het is dus systemisch. Je kunt niet eens in Suriname niet eens leven als je niet corrupt bent. Want is het bijna geïnstitutionaliseerd? Juist. Zoals racisme geïnstitutionaliseerd kan zijn, kan corruptie dus geïnstitutionaliseerd zijn. En onze corruptie is geïnstitutionaliseerd. Hij zit dus in het moedersysteem dat ons moet helpen, als je er zo naar kijkt, pedagogisch, dat ons moet helpen betere burgers te worden. Ik bedoel, Filia. Ja. Hoe gaan we in naam van alles waar de mens in mag geloven, alle grote machten, hier tegen kunnen vechten? Wat kunnen we er tegen doen? Hoe kunnen we dat land, dat arme volk, hoe kan dat gered worden van dit kwaad? Volgens mij moeten Surinamers zichzelf gaan redden. Want dat is de beste manier om gered te worden. Red jezelf. Maar het is natuurlijk gewoon gemakzuchtig gepraat wat ik nu doe. Want ik begrijp ook hoe dat ding naar binnen gevreten is. En dat dat je dus iets moet bedenken wat zowel van binnenuit als van de bodem af, als van bovenaf iets doet waardoor je eruit komt. En ik heb het nog niet bedacht. Ik zeg wel eens af en toe schertsend, weet je, Suriname heeft een sociale revolutie nodig. Maar het woord revolutie, doordat de militairen het gekaapt hebben, ook gekoept hebben, is dat woord revolutie in Suriname een pijnlijk woord. We gebruiken hem liever niet. Terwijl als je goed kijkt, bijna alle landen, nee, niet bijna alle landen, zeg maar na de koloniale tijd, dus zo vanaf 1800, die er nu zijn en die zich bezig zijn verder te ontwikkelen, die zijn geboren uit revoluties, uit dat mensen opstonden en zeggen, zelfs Nederland, dat mensen opstonden en zeiden, nu is het genoeg. Dat is niet verder, ja. Nu gaan jullie weg. Maar dat punt bereiken we in Suriname niet, om de dingen waar ik het net met je over had in de voorbereiding. Ja. We zijn niet één. En daarom refereerde ik naar die zogenaamde, dat we zogenaamd een eenheid kunnen vormen, alhoewel we divers zijn. We zijn niet één. We hebben dus niet hetzelfde. Wanneer we praten over de ambitie van Suriname, dan blijven we aan de oppervlakte. We gaan dus niet de diepte in. We praten dus niet over wat betekent die ambitie dan voor een Hindustan. Of voor een Blaka Uma. Of voor een Maron. Nee, we blijven die dingen in het vierkantje benoemen en daar blijven we in draaien. En dan zijn we zo trots op elkaar dat we met elkaar geen ruzie maken. Weet je, ruzie maken betekent dat je van elkaar houdt op een fundamenteel niveau. Anders maak je geen ruzie.
En just let it pass it by. Wat boeit mij dat nou? Doe je ding, als ik er maar geen last van heb. Zo praten we in Suriname, zo denken we in Suriname. Terwijl we met elkaar moeten gaan bemoeien op een different level. Weet je, we spreken Sranantongo. Ja. Waarom is het Sranantongo niet ontwikkeld tot de nationale taal? Bouterse heeft het geprobeerd. Het gaat niemand lukken, want we zijn een verzameling minderheden. En al die minderheden hebben het idee dat hun taal de beste is. Dus de Hindustanen gaan roepen, ja, waarom het Sanami niet? En ik geef ze gelijk. De Marans gaan roepen, waarom? En ik geef ze gelijk. Wat we nodig hebben zijn... Dat verrast me, ja? Dat verrast me. Dat je ze gelijk geeft. Waarom? Omdat ik vind dat als je... En ik weet dat jij ontzettend bent van... ga kijken, ga studeren, ga in de diepte kijken, ga graven. Ja. En ik vind dat als je mag die mensen meer dan de benefit of the doubt, meer dan het voordeel van de twijfel, maar ze eigenlijk roemen dat ze een taal uit zoveel dialecten en uit het niets een taal hebben ontwikkeld, die in dat land door iedereen begrepen, gesproken, verstaan enzovoorts wordt. Ja, maar als het zo belangrijk is, hè, laten we even bij Sranantongo blijven. Als die taal, ik ben het met je eens, het is een Creolentaal. Het is een taal die ontwikkeld is in de koloniale tijd. Ja. Alle landen in het Caribisch gebied hebben hun Creolentalen. Echt allemaal. Dat wist ik niet, maar dat weten we dan nu. Allemaal. Dat zijn talen die ontwikkeld zijn onder onderdrukking, onder kolonialisme, et cetera. En dat zijn talen die ontwikkeld zijn om met elkaar in elk geval een soort van gemeenschappelijke lingua franca te hebben. Zo is het Surinaams ook ontwikkeld, maar tegelijkertijd is het Surinaams tegen de verdrukking in ontwikkeld. Want op het moment dat we het belangrijk vinden, waarom dan die taal niet verder ontwikkelen en er een nationale taal van maken? Want het Surinaams is geen nationale taal. Het is geen officiële taal. In het parlement mogen we het eigenlijk niet spreken, want het is geen officiële taal. De officiële taal is Nederlands. Deze vraag wil ik absoluut voor een volgend interview laten, want het is een hele belangrijke vraag. Ja. Omdat er zoveel andere dingen bij komen kijken. Juist. Waarom we die taal niet hebben kunnen ontwikkelen. Juist. Ik vind dat we ook onder druk van buiten het ons niet gelukt is om die taal te ontwikkelen. Maar waarom is het op Curaçao wel gelukt? Ja, ik weet niet als die... Op Curaçao is Papiamentu een officiële taal. Er wordt in die taal door de overheid gecommuniceerd. Er wordt in die taal door de overheid gesproken met burgers. Burgers kunnen kiezen welke taal ze gebruiken. In het onderwijs wordt die taal gebezigd als instructietaal voor kinderen. En het maakt ze zekerder. Oké, maar ik denk niet dat de bevolkingssamenstelling zo'n grote melange, zo'n grote... Juist. Dan komen we op dat punt waar we het hadden in de inleiding. Er is dus iets in de manier waarop we met elkaar zijn en hoe we over elkaar praten en hoe we met elkaar omgaan, dat gedecoloniseerd moet worden. En daar komen we niet aan. We durven het niet aan, want het gaat ontzettend veel pijn doen. Het gaat echt heel veel pijn doen. Maar het gaat ons helpen om in onze volgende zone van ontwikkeling te komen. Anders blijven we dat land wat we nu zijn, dat maar niet vooruit komt, dat corrupt is, dat corrupte politici voortbrengt. En we moeten niet vergeten, de wereld zit niet op ons te wachten. Maar ze willen wel die dingen die we hebben. Zo, daar wil ik naartoe. Is Suriname een rijk land? Of is het alleen maar domme trots of verbeelding wat we hebben? Vertel me. Je bent intelligent, je bent intellectueel. Is Suriname rijk? Ja of nee? Suriname is qua grondstoffen ontzettend rijk. En ik schrijf het in mijn essay ook, ik denk dat de Nederlanders niet goed door hadden wat er nog meer was. Daarom heb ik je in het begin van ons gesprek gevraagd, hebben de Nederlanders een fout gemaakt? Als je dat bedoelt, dan hebben ze dus een inschattingsfout gemaakt voor de toekomst. Ja. Ze hebben dus niet, ik zeg er ook iets over in mijn essay. Ze hebben dus dat land, dat ze dus zelf gevormd hadden, hebben ze dus niet omarmd.
Ja. Ze hebben het afgestoten toen ze dachten, ja, maar weet je, het is geen win geweest. Maar ze hadden ook iets anders kunnen doen. Ze hadden kunnen doen wat er nu op de Antillen gebeurt, bijvoorbeeld. Maar is 1980 juist die poging geweest om te demonstreren? Moeten we uit die poging, die mislukte poging van 1980, moeten we daaruit niet opmaken dat Nederland tot het besef was gekomen van, we hebben een fout gemaakt, we moeten het terugnemen. Ja, maar dan is dus, kan. Maar dan is dus de aanname van een van die verschillende theorieën, dan is dus de aanname dat de coup op instigatie van Nederland is gepleegd. Want anders heb je deze aanname niet. Kun je dit zo niet zeggen. En dat weet ik niet. Daar heb ik niet genoeg informatie over. Ik ben geen geopoliticus. Ik ben een onderwijskundige met ogen in mijn hoofd en hersens in mijn hoofd, die dingen met elkaar verbindt. Ik kijk naar wat er in de wereld gebeurt. Ik lees heel veel over ontwikkelingen. Dus het zou beter kijkend vanuit nu, zou het zou hun voorsprong in de wereld, de Nederlandse voorsprong, geholpen hebben. Het zou ze geopolitiek weer clout gegeven hebben om een land te hebben met alles wat Suriname heeft aan grondstoffen. Ja. Maar we zijn onafhankelijk, dus we kunnen besluiten dat we niks meer met ze willen. En dat besluit kunnen we ook niet nemen, want weet je, de helft van ons woont in Nederland. Dus, dus al die ratio en die emotie, die komen elkaar tegen en dat botst. Maar het botst niet, het maakt niet dat we met elkaar een constructieve leap nemen. Ja. We nemen dus iedere keer weer een leap terug. Dus dan zijn mensen boos dat Vulia Kramp iets van Suriname vindt. En dan denk ik, ja, prima. Misschien zullen mensen blij worden bij de volgende vraag. Is Vulia Kramp, of misschien nog bozer worden, maar is Vulia Kramp optimistisch als ze kijkt naar Suriname, of is ze... Dat is een gewetensvraag, die je me nu stelt. Dan moet ik dus echt een oprecht antwoord geven. Intelligent genoeg om... Als ik kijk naar hoe het de afgelopen 3 jaar gegaan is, hoe de ontwikkeling gegaan is en hoe Suriname langzaam, zeg maar, ging een beetje stijgende ding doen. En ik kijk naar nu, en ik kijk naar de mensen die nu de macht hebben, en hoe ze met die macht omgaan, dan heb ik geen hoop. Nee. Suriname heeft een verkiezingsperiode van 5 jaar. Veel te lang, maak er 4 jaar van. Of 4 jaar. 5 jaar, maar waarom 5 jaar? Waarom? Wij? Veel te lang, het moet 4 jaar worden, zegt u. Ja. Maar goed, het zij zo, het is 5 jaar, dat is het keuze. In deze verkiezingsperiode, met de mensen die nu aan de macht zijn, die hebben iets gecreëerd om te tornen aan dat kiesstelsel in Suriname, wat ertoe kan leiden dat er misschien in 2025 geen verkiezingen komen in Suriname. Ja. Zal dat de fatale dolksteek van Suriname zijn? Of zal het misschien juist die lift-up van Suriname zijn, die Suriname nodig heeft, als je kijkt naar de samenwerkingen die kunnen ontstaan nu daar men goud en zelf kobalt en olie enzovoorts op grote schaal in Suriname vindt. Weet je, dan kom ik weer terug bij ons oriënterend gesprek in de voorbereiding. Suriname heeft alles qua grondstoffen waar de wereld geld voor wil neertellen. Zo is dat. Daar begint het mee. Alles. Mm-hmm. Maar we hebben weinig mensen. We hebben, pak een beet, als ik helemaal afrond en al die mensen die er wel en niet bij wonen, hebben we 500.000 mensen. Klopt. Op wereldschaal is dat een dorp. Ja. En die mensen zijn met elkaar geen Surinamers. Ze wonen in Suriname en ze noemen zichzelf zo. Maar hun opvatting over hun idee over Suriname, die verschilt wezensvreemd. We hebben geen Surinaamse droom, bijvoorbeeld. Zoals Amerikanen een Amerikaanse droom hebben. En Nederlanders ook een Nederlandse droom kunnen hebben. Die hebben we niet. Want onze dromen zijn in hokjes. We dromen in het hokje waar we uit voortkomen. Dus dat betekent dat we leiders moeten gaan ontwikkelen, stimuleren, ik weet niet hoe je dat zegt, die
ons helpen om te laten zien dat dromen grenzeloze activiteiten zijn. Dus wanneer je droomt, kun je alles dromen. Je kunt zelfs dromen wat er niet is. Ja. Maar zo worden we niet geschoold. Nee. Zo worden we niet opgeleid. Zo worden we niet geleid. We worden geleid in dat vierkant en we worden geleid met angst. Ja. En die dingen, die houden ons gevangen. Dus als je zegt, met al die rijkdom die we hebben, kan het zomaar gebeuren dat op een dag we ingenomen zijn door een andere. Ja. Ja. Tot slot, Filia, tot slot. Brazilië bijvoorbeeld, waarvan ik denk dat zou volgens mij goed voor ons zijn. Dan worden we een provincie van Brazilië. Want heel veel Surinamers weten niet, Brazilië is een federatie. De Verenigde Staten van Brazilië, dan worden wij een van die staten. Nee, dat klopt, maar ik denk dat je nu oorlog krijgt met de... Ja, want ja... De archieven van de Surinaamse coup zijn tot 2060 in het belang van Nederland zijn ze weggezet. Maar dan is de vraag, als we gelijkwaardig zijn, en dat is ook de reden waarom ik soms ook ageer tegen Nederland, als we gelijkwaardig zijn, dan steken we gelijk over. Ja, ja. En niet de ene partij bepalen voor de andere partij wat er gebeurt met documenten die ontwikkeld zijn in een confrontatie met elkaar. Dan ben je dus niet gelijkwaardig. Nee, nee. Goed, ik heb me nooit verbeeld dat Nederland Suriname als gelijkwaardig heeft beschouwd. En nog steeds. Maar het gaat niet, luister, het gaat niet over of Nederland Suriname als gelijkwaardig beschouwt. Het gaat of Suriname zichzelf gelijkwaardig aan Nederland beschouwt. That's the question. En dat moet je dus gaan entameren. Zullen we deze vraag in de ruimte richting Suriname gooien in de hoop dat er genoeg assembleeleden, politici en anderen zullen opstaan om deze vraag aan het publiek te beantwoorden? Nee, niet de mensen die nu in de assemblee zitten, want dat is een verzameling politieke opportunisten. En ze zijn allemaal corrupt. Dus van hun als ze corrupt waren, hadden sommige wetten gewoon niet aangenomen geworden. Laten we gewoon de dingen gewoon noemen zoals ze zijn. Ze zitten daar ook in een etnisch vierkantje. Zeg Filia, wanneer komt jouw volgende boek uit? Ik kan niet wachten. Oké. Ik ben aan het werken en aan het schrijven en ik heb niet genoeg focus, want dan hou ik meer met van alles bezig en het leven is veel te leuk. Maar ik ga even heel kort ontvouwen hoe ik kijk naar wat er is gebeurd met ons. Ik heb begrepen van de regie dat we nog 2 minuten hebben. Lukt het je in 2 minuten? Het gaat me lukken in 2 minuten. Een van mijn stellingen is, de ontwikkeling van Suriname is een grote fout. Want wat we namelijk doen, we zijn vergeten dat toen de koloniaal wegging, voordat de koloniaal kwam, hadden we niet het bestuurssysteem dat we nu hebben. Dus toen hij wegging, konden we er ook niet in terugvallen. Dus we hadden alleen maar het bestuurssysteem dat de kolonisator voor ons achterliet. En dat systeem was inherent niet bedoeld voor ons, maar bedoeld voor de macht en voor de corruptie. Dus het feit dat we dit zijn, is een logisch gevolg van de manier waarop we onafhankelijk zijn geworden. En een logisch gevolg van het feit dat we niet zelf zijn gaan nadenken en keuzes hebben gemaakt die we hadden moeten maken om hieruit te komen. En aan die keuzes zitten dingen als taal, als onderwijs, als gezondheidszorg, als verbieden dat er etnische partijen zijn. Maar dat kun je verbieden. Dan gaan mensen zeggen, ja, dat is niet democratisch. En dan is de kwestie, wat is belangrijker? Is het belangrijker dat we democratisch worden nu in het model van de witte Nederlanders? Ja. Of is het belangrijk dat we met elkaar nu iets gaan ontwikkelen dat ons beter helpt? Want die democratie die helpt die corruptelingen misschien nog beter dan de arme Surinamer helpt. Volgens professor Lubumba, u heeft dezelfde woorden gebruikt als professor Lubumba. En dat doet me deugd. Wat hij zegt. Ik laat me dus ook door allerlei dwarsdenkers over heel de wereld inspireren. Dat vind ik zelf ook prettig. Het houdt me scherp. Ik ga u namens alle kijkers van Kulturu TV Filia bedanken voor dit vraaggesprek. Maar dat ga ik niet doen voordat ik bij deze de uitnodiging
richting jou stuurt voor een volgend gesprek. Ja, graag. Waarin we daadwerkelijk het een en het ander beter en anders zullen bekijken en benoemen. Heel graag. Dank u nogmaals. En, Jij ook bedankt voor deze gelegenheid. Heel veel Dag. precies. Bye bye. Bye. En kijkers en luisteraars, dit was het weer voor deze keer. Raadpengel in gesprek met schrijfster en criticus Vilja Kramp vanuit de Antillen in de talkshow Praat met me. Tak Nangami. Dank u. Heb jij een bedrijf of product? Laat ons jouw product of dienst promoten. Voor meer info ga naar kulturu.com. Terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Kulturu Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Word jij onze 50.000ste lid, dan krijg je 3 maanden gratis internet in Suriname en anders een voucher van €50. Aanmelden met je Gmail-account.